Ja, inte så. Sikkert bare ont så ofte. De dingetjes komen nu baby. Ze is toch heel dingen, maar hoe nou wel zo uitlaten. Ja, hi. Hi. Sicaria. Ah. Doe maar je hoeft niet te kijken. Ja, wel veel in de klas. Ja, ze kan niet doen. Weer goed. Weer gaat ze drinken op alle films erbij goed staan. Ja, ik is ook niet zeker dat daar eigenlijk zo. Dus, want hij lijkt, die blaren lijkt diezelfde maar dat maar. Dus bij ons zijn ze er gewoon meer op. Druk je dan zie je de lucht in je kan go af. Maar je gezond voor. Dus ik had het dan niet zo van zo. Gaan daar aan de wijs.